Mensen! Mensen, leeflu, dit is echt... Dit is nog kans. Begin vastelovend dit jaar gelijk met een hoogtepunt. Op de vrijdag voor de vastelovend, 28 februari, in Kapel, in de tent Betines. Wat dan, huur ik nog denken? Nou, vanavond of 7, uit de stad, de Dixie Band. Ja, de Dixie Band. Die zien niet en die zien fris en die spelen strakke vastelovens Dixie. En dan aansluitend, ga niet, nee, super alt, uit Kapel, nog een allerlaatste keer, zwartbrood. En niet alleen net met uw vrienden. En hoe huur ik ook denken, hebben die überhaupt vrienden dan? Jazeker, Robert, Manu, Rob, Sander, Kim, Gert, Mieke, Jerry, Chantal, Maartje, Dali, Duncan, nog een Robert, Frank, Tommy, Paul, Ad, nog een Paul, Geert, Tom. Cordum doet ook mee. Het kost namelijk helemaal niks. Nada, noppes, het is kans voor low. En hoe vindt ze dat nog op vandaag? Het enige dat ze meebrengt is goede zin. De vastelovens vibe met een hoofdletter F. En vibe ook met een F. En een gesmeerde stem, want mijn zingen is verplicht. Dus vrijdag, 28 februari, in Kapel, Betines. Vanavond, wie laat dat alweer? Oh ja, 7 uur, de Dixie Band, zwartbrood en vrienden. Kamerui. Nou, dat wilt je toch niet missen? Ha!